winterweekend. En wat voor winterweekend? Een koud weekend, maar een koude noordoostenwind. Die gingen we de aanroende dagen al, maar die blijft dit weekend niet. En je hoort het zo staan gewoon meer en meer bewolkt worden. Hoewel de zinnen er hier nog eens even terug in de kam. En de komende 24 uur, nou steeds met 48 uur, hebben we kans op sneeuw. En het zou wel eens 2, misschien 3 centimeter sneeuw brengen kunnen. Om te mooi, maar niet te mooi. Ik zet het op een berichtje. Joen en vannacht, ja, meer en meer een beroende loft. En staan er gewoon meer en meer kans op sneeuw, lichte sneeuw, kan ik beter zeggen. En kans op gladens natuurlijk. De temperaturen vannacht min 1, min 2 graden, lichte frost en een koude noordoostenwind. Die zal krachtig wezen, krijgt 4 van 6, misschien in het watergebied bij Vlagebel-Hut. En dan is het goed klaaien. Morgen ik kan best een dag maar bewolking uit de terug sneeuw of lichte sneeuw. Ik wil weer droge perioden. En vierdes de kans op gladens. Hoe daar 1 of 2 graden boven 0. Maar daar blijft het bij. Want de wind nog altijd nu uit het noordoosten maar komt uit het noorden. En die is krachtig, krijgt 4 van 6. Nog eens een keer zijn in het watergebied. Misschien bij Tiedenbol-Hut. Dan in de joentijd en in de nacht wat sneeuw, wat reën, kans op ijzel, kans op gladens en een temperatuur nog altijd nog bij de 0 of min 1. We zeggen vooruit. Manje nog altijd een kans op wat sneeuw, wat reën, hoe daar een temperatuur, ik denk zo om bij de 3 graden heen of 4. En in de nacht 0. Dan gaan we terug naar de Tieze. Die houdt droeg waar, mist, bewolking, temperaturen zo'n 4 graden en in de nacht 0. En dan gaan we terug naar de Waasje. Ik nog altijd een waartype mooi droeg waar. De zinnen erbij, wat meer zinnen. En hoe daar 5 graden en in de nacht 0. En zo blijft die kans op gladens ik tak een beetje. We met de manje, maar weer even in het waarsje.